hier in het Centre Ceramiek met Let's Address the People, een project van Toet Maastricht en Fashion Clash. En zoals je ziet wordt er hier heel hard gewerkt. Ja, als je hier naartoe komt, dan kan het dus zijn dat we verschillende soorten vlechten gaan leren. En bovendien werken ze dan aan een gigantisch mooi project mee, waarmee ook echt kunst voor Maastricht geschapen wordt. Het zijn allemaal mensen die een feeling met handwerken hebben. Dus wat dat betreft een achtergrond hebben. En die dus hier naar structuren zoeken en manieren hoe ze deze materialen kunnen gebruiken. Het is een hele simpele basistechniek, maar in de herhaling van komen hele mooie patronen tevoorschijn. Ja, de feedback is echt fantastisch. In eerste instantie de belangrijkste feedback is van de deelnemers zelf, die echt hier met plezier naar terugkomen. Het getuigt ook hoe er gewerkt wordt en hoe geconcentreerd. Er zijn mensen die al hebben geroepen dat dit project moet niet ophouden, dit moet doorgaan. Dus dat is precies waar we van hadden gehoopt, dat dit project zou bereiken. Dus dat wellicht ook mensen helpt uit hun... sommige mensen zijn ook eenzaam, zijn geïsoleerd, maar toch niet... De samenleving niet erop ingericht is, zodat ouderen overal heel makkelijk aan kunnen deelnemen. En dat is wel het mooiste resultaat van dit project. Het kijken daarnaar is al een feest, maar er zitten heel veel eigen intenties in waarmee mensen het vlak invulden en het een meerwaarde gaven dan alleen het kijkgenot. Dit zijn juweeltjes van het haken. Van een mevrouw uit Armenië die trouw elke dag kwam. Zo zag je dat ook alle vreemde culturen met hun geweldige ambachtelijkheden hier ook iets in kwijt konden. En hier ook, dus ik vond de verbroedering, het samen zijn van andere culturen, van iedereen en iedereen was geïnteresseerd in elkaar en in elkaars kunnen. Dus iedereen zag dat hij toch veel meer kon dan dat hij eigenlijk dacht. En het hele mooie wat mij misschien zelfs een beetje ontroert, hoe mooi, poëtisch dit samenspel is. Iedereen komt binnen, iedereen werkt en het resultaat is één mooi geheel. Het is bijna afgelopen, we zijn al aan de laatste uurtjes bezig. Dat is wel erg jammer, want het was wel heel gezellig. Ik ga het volgende week ook wel missen, denk ik. Jij ook, Floor? Ja, ik ook. Maar ik kende helemaal niemand in Maastricht. Dus wat dat betreft is dit wel voor het eerst dat ik hier al die mensen heb leren kennen en superleuke mensen ook. Ik ben wel meteen op de draad kwijt. Ja. En wij zijn heel erg gewend om met de machine te breien, maar hier wordt dus met de hand gebreid. En af en toe dan doe ik ook gewoon mee, omdat ik dat heel erg leuk vind. En we kletsen wat. En ondertussen leer ik ook hoe je steken moet opzetten of hoe je mooie zijkanten krijgt. En hoe je een breiwerk kunt afwerken. Dus ik leer daar ook weer van. Als je al weet hoe breien gaat, dan is het een makkie. Maar als je niet weet wat breien is, dan is het wel wat moeilijker. Iedereen vond het ook heel leuk om op een andere manier met de breien bezig te gaan, om veel grover te werken. Dus we hebben een ontwerp gemaakt voor een kuschelkino, dus een knuffelbioscoop. En we zijn op een hele grove manier, met dikke breipennen en met armbreien, zijn we begonnen om structuren te maken. En uiteindelijk zijn we de hele constructie gaan opbouwen. En dit is het eindresultaat. En het is de bedoeling dat je er echt lekker in kunt hangen en lekker in kunt wegzakken. Dit moet nog dat worden. En dan hou ik echt op. Al vroeg de koning het me, dan deed ik het nog niet. Nou ja, ik leg het even uit. Je hebt de ontwerpers die bedenken het project en dan zoeken ze mensen die het oude ambacht beheersen. En daar hebben ze een vraag naar gesteld. Dus ik heb via Toet Maastricht de vraag gekregen, doe je mee, wil je solliciteren als ambachtsbuddy? Ik denk, oh leuk, hoe dan ook, je neemt er altijd iets van mee. Of je leert mensen kennen, of je leert er iets bij. Ja, en dan denk ik van, ik ben zo blij dat ik aangenomen heb en dat ik dit heb mogen doen. Ja, het is gewoon een feest geweest om hier aan mee te werken. Ik vond het echt te gek.
En wat je ook hoort is van de voorbijgangers of mensen die voorbij lopen, dat het heeft een hele fijne sfeer en energie en dat wordt heel erg opgepikt. En daarom is het geweldig dat Zonse Ceramiek ons de ruimte heeft gegeven om juist in dit zo fysieke openbare ruimte dit te laten doen, zodat het echt te zien is. Ik woon nog niet zo lang hier. Je leert andere mensen kennen en creatief bezig zijn. Ik vind het leuk, een leuk initiatief. En dan moet je proberen, zolang als je kunt, eraan mee te doen. In beweging blijven. Ik vind het gewoon heerlijk om contact met de mensen te hebben. Ik ben gewend geweest op het VMBO met leerlingen te werken. En sinds je pensioen mis je die contacten wel. Dus dit is gewoon heel fijn. Nou, een maand geleden zijn we hier begonnen met een leeg raster en een hele berg materialen. En gedurende de maand juni zijn een heleboel mensen aangeschoven om samen dit werk te creëren. Wat ik hier de hoogte in laat gaan zo meteen. En we hebben met 2 dagen per week werken en 12 deelnemers per workshop op sommige momenten hebben we tot 25 meter kunst gemaakt.